Doei, was gezellig. En waar kom jij zo laat vandaan? Aangeschaft. Van het werk. Ja. Is dat de zoveelste keer, ja? Wacht even. Niet boos. Ik heb iets om goed te wachten. Ja. Zo wel, je. Echt wacht. Wacht. Ik heb... Wacht hoor. Luister hè. Ja. Ja? Ik heb... Ja? 2 kaartjes. Voor Cirque du Soleil. Cirque Cirque du Soleil. du Soleil. En het schijnt dat daar een hele goede act in zit. Een hele goeie. Die is goed, joh. Die is goed. Dat hoop ik voor jou. En het is van 2 zusjes. Anouk en Danielle de Putter. En die act heet Allegria. Allegria. Graag een groot applaus.